Welkom bij 505. Ik ga vandaag in 5 minuten jou meenemen in mijn 5 tips om meer geld te verdienen op Marktplaats. Het idee is heel simpel. Ik ga je zo even de tijd geven om op de abonneerknop te drukken. Zodra jij zo meteen op de abonneerknop hebt gedrukt, ga mijn 5 minuten in. Dan ga ik je 5 tips geven over hoe jij meer geld kan verdienen op Marktplaats. In het eerste deel richten we ons vooral op de advertentie zelf. En in het volgende deel wat nog gaat komen, richten we ons op de strategie achter jouw Marktplaats advertentie. Waarmee je meer gezien gaat worden en meer geld gaat verdienen. Dus wacht niet langer, druk op die abonneerknop, dan gaat mijn tijd in. Ben je al geabonneerd, druk dan op het duimpje omhoog. Ik geef je heel even de tijd en dan gaan we beginnen. Yes, we gaan beginnen. Tip 1. Zorg voor duidelijkheid en voorkom vragen. Zorg voor een duidelijke foto met het liefst een egale achtergrond, zodat mensen als ze langs scrollen kunnen zien wat je precies verkoopt. Vertel duidelijk in je advertentie wat erbij zit en wat er niet bij zit. Laat dit ook zien met je foto's. Vertel en laat zien wat er eventueel mankeert aan je product. En vertel en laat zien dat jouw product werkt. Als je tenminste elektronica of iets dergelijks verkoopt. Waarom? Nou, als mensen jou een berichtje moeten sturen om een vraag te stellen, kan het best wel een drempel zijn voor mensen. Dus probeer dat te voorkomen. En je wil ook niet dat mensen al te veel vragen gaan stellen. Want als je elke keer dezelfde vraag moet gaan beantwoorden, is dat zonde van je tijd. Dus werk een stukje vertrouwen. Zorg voor duidelijkheid. Zorg voor mooie foto's, zodat mensen ook kunnen zien dat het allemaal goed is. En score die deal. Tip 2. Bepaal niet alleen je advertentieprijs, maar vooral ook je bodemprijs. Zet altijd hoger in dan wat je wil hebben, zodat je wat ruimte hebt voor onderhandelingen. Bereid je ook voor op deze vraag, want die ga je heel vaak krijgen. Wat wil je er minimaal voor hebben? Denk erover na. Zorg dat je voorbereid bent. Ga niet zomaar iets roepen. Ga niet komen met je bodemprijs. Laat mensen zelf maar komen met een bod. Weet je, wat wil je ervoor geven? En dan kijken we daarna wel of we nader tot elkaar kunnen komen. Als jouw advertentie op 50 euro staat en je bodemprijs is 30 euro, dan kan je wel gelijk roepen, ik wil er minimaal 30 euro voor hebben. Alleen de kans is groot dat je dan uiteindelijk op 25 euro terechtkomt. Terwijl als je mensen zelf laat komen met een bod, komen ze misschien zelf met die 30 euro en eindig je uiteindelijk met 40 euro. En dat is toch weer pure winst. Dus laat je niet gek maken, hou vast aan je bodemprijs. Tip 3. Zet je advertentie nooit op bieden. Enige uitzondering hierop is als er schaarste is en er is een hoge vraag. Bijvoorbeeld bij een PlayStation 5 die nog niet leverbaar is of een Nintendo Switch die uitverkocht is. Dan zou je hem op bieden kunnen zetten en dan kun je kijken waar je uiteindelijk uitkomt. Zet dan wel een minimale biedingsprijs, zodat je vanuit daar omhoog kan werken. Maar verder geldt, zet gewoon een bedrag in je advertentie. Nou, waarom niet op bieden? Omdat de drempel om zomaar lukraak een laag bedrag erin te gooien is heel erg laag met bieden. En het probleem wat je dan krijgt is dat andere mensen ook weer net even erboven gaan bieden en uiteindelijk ben je heel lang bezig om op je uiteindelijke vraagprijs te komen. Daarnaast kan de drempel die ik eerder benoemd heb hier in je voordeel werken. Als je de advertentie op bieden hebt staan, is het toch weer moeilijk voor mensen om dan dat bericht te sturen en die onderhandelingen in te gaan. Sommige mensen hebben gewoon geen zin in die onderhandelingen en willen gewoon in één keer een prijs weten, dat betalen en dat ding ophalen. Klaar. Tip 4. Zorg dat je product zo compleet mogelijk is. Het is voor een koper gewoon veel aantrekkelijker als hij dat ding kan ophalen bij je en gelijk kan gebruiken. En soms is het heel vanzelfsprekend dat er iets bij zit, maar meld het toch. Want als een andere verkoper het niet heeft, is het toch aantrekkelijker om voor jouw advertentie te gaan. Kopers willen vaak gewoon gelijk aan de slag met jouw product en hebben geen zin om dan nog te zoeken naar kabels of wat dan ook. Dus zorg dat je product compleet is. En tip 5, het is een tip die ik ook in mijn vorige filmpje al heb genoemd. Heb je die nog niet gezien? Check hem dan eventjes. Voorkom negatieve woorden. Gebruik geen woorden als oud, gebruikt, ouderwets, dat soort dingen. Maar gebruik positievere woorden als vintage, retro, zo goed als nieuw. En het liefst ook nog een paar superlatieven zoals supermooi, prachtig, goed werkend. Alles om het gevoel bij jouw product zo positief mogelijk te maken. Dit waren mijn 5 tips voor nu. Ben je benieuwd naar mijn andere tips? Volgende week duiken we in de strategie achter jouw advertentie, hoe je jezelf positioneert en hoe je meer kopers krijgt op Marktplaats. Dus vond je dit filmpje leuk? Heb je er wat aan gehad? Klik op het duimpje omhoog, klik op het belletje en zorg dat je de volgende week weer bij bent. Zie je dan.